Jakobus, dort wie Jesus sein irdischer Bruder. En Jakobus der von dol starke Dinge zu sein, wenn het komt bei onze tong en wo wir reden doen. En so in Jakobus kapitel 3 redt hij Krauft von Wieed. En hij vergleicht onze tong met een grote ruder wat een schap heeft. De ruder is maar zo klein, op hij dat aanreichen wordt van een weg de schap wordt voeren. En zo dat een kleine ding wordt een grote onderscheid merken dat en een grote schap kan ganz aanwengen. Hij vergleicht onze tongen met een kleine vier. En vier dat zo'n kleine dat vielleicht niet zo veel, wenn er plus ganz klein is. Maar er kan wassen en er kan een ganze wild aansteigen met vier. En zo hij vergleicht onze tong met een vier met een ruder. Hij zegt dat is een zo kleine ding van ons körper, maar er kan een zo grote andernis merken in ons leven. En hij zegt een dag dat we God loven met onze tong, en een andere dag dat we mensen uitvliegen met dezelfde tong. En Jakobus zegt, dit zal niemals passieren. Christus zal het woede en zuid het woede kon niet tegelijk van een boom uitkomen. Christus zal niet vliegen en God loven van ons muil tegelijk uitkomen. Iedermaal komen we vielleicht naar de kerk on zondag en we loven God, maar dan tussen maandag en zondag hebben we zo'n schwinche reden. We doen andere mensen doel ran. We zijn zo jitzig met wat we vertellen doen. We gaan ramen, we pluderen van andere mensen te andere mensen. En zo Christus onze tong klein is, we gaan ruit durch de weg en we steigen door kleine vierkjes aan, wat kan te zo grote vier worden. En zo Jakobus zegt, pas op naar die tong. We hebben niet loten dat God loven en mensen vliegen van dezelfde tong tegelijk uitkomen dat. Sag mal über das Mautsprechen, besonders stärkste Werk. Neem eerst een seconde, voor die eens wat negatief was zijn, voor die was pluderen, voor die was eens hem uitvliegen, wenn die op hem hebben voren das. Neem een seconde, zie dankbaar voor wat God in die leven gedaan heeft en loof God en er steht dat die de nächste rof ran das. Wenn met die tong kost die mensen opbieden, aber de kost ook rof reden. Sag mal über das Mautsprechen mit diesem Wort. Wenn ihr das Video hast, gleich, dann will ich like abdrücken auf Facebook, subscribe abdrücken auf YouTube, check das Video rum mit Ihren Freunden und Familie und wir sehen uns nächste Woche.